Nou, dit is hem dan. De nieuwe Ziggo digitale ontvanger. Bedoeld voor mensen met een televisie die geen digitale ontvanger heeft, maar toch eigenlijk digitale televisie willen kijken, omdat analoge televisie niet meer beschikbaar is. Laten we even door het menu gaan. Ik heb hem voor de eerste keer zojuist aangezet. En hier krijgen we de keuze Nederlands of Engels. En ik kies hiervoor Nederlands. Vervolgens gaat hij zenders zoeken, zowel tv als radio. Het gaat meestal vrij snel, dit soort zaken. En ik ben benieuwd wat we zo meteen in de menu-instellingen allemaal gaan zien. Kijk, hij vindt hem al. Je krijgt 81 tv-zenders en nog een stuk of 60 radiozenders. Dat was de klant van ons, toch? Ja. En eens even kijken met de afstandsbediening. Ja, kijk, kan ik hem gewoon harder en zacht zetten. Ik heb een Philips TV, ik heb niets hoeven in te stellen. Waarschijnlijk is het standaard ingesteld voor Philips. En eens even kijken, op de afstandsbediening hebben we de knop TV Radio. Oh ja, kijk, dan gaat hij naar de radiokanalen. Mocht je radio willen luisteren. Er zit ook op de digitaal ontvanger een geluidsaansluiting. Dat is zo'n SPDIF. Dus mocht je zo'n SPDIF aansluiting op je stereo hebben, dan kun je gewoon de tv uitzetten en toch nog radio luisteren. Maar ik ga weer terug naar tv. Ik wil wat kunnen zien. Er zit ook een knopje op subtitles. Ach, kijk, hier hebben we ondertiteling voor doven en slechthorenden. Of gewoon een ondertiteling algemeen. Die zet ik weer terug. En ik heb nog het knopje audio. Oh, dat is waarschijnlijk de taalinstelling dan. Maar goed, het menu is spannender. We hebben de zenderlijst. Ah, kijk. En kijk eens onderaan, sorteren en bewerken. Dus blijkbaar kun je dus je eigen volgorde aan gaan houden, mocht je dat gaan willen. TV, oh, dat was hem al, terug. TV Gids. Oh ja, dat is natuurlijk het elektronisch programma Gids, waar je doorheen bladert. Daar zit ook het knopje EPG onder de 9 voor, om er snel in te gaan. Dat ziet er ook allemaal prachtig uit. Ik zie zelfs onderaan de herinneringenlijst, zodat je een herinnering, zo'n pop-upje kunt krijgen als een bepaald programma begint. Even kijken, wat hebben we nog meer? Instellingen. Interessant altijd. Ik begin even bovenaan bij voorkeuren. Ouderlijk toezicht. Wachtwoord ingeven. 4.0 standaard. Wachtwoord digitaal. Nou, dat is wachtwoord aanpas wat ik net intypte natuurlijk. De taalinstellingen van menu, audio, ondertiteling of slechthorend standaard aan. Video, het schermformaat, beeldformaat, de resolutie, wat kunnen we uitkiezen? Oh ja, kijk, heel mooi. Een SCART TV. En dan de audio, de digitale uitvoer. Oh kijk, hij kan zelfs Dolby Digital uitsturen. En de lip-sync eventueel, mocht je dus een soundbar aan gaan sluiten. Infomelding. Oh, je kan de tijd instellen hoe lang die pop-up blijft. En de doorzichtigheid. Goedenavond. Heb ik nog meer? Ja, installatie. Ook weer even beveiligd met een wachtwoordje. Je kan de zenders automatisch gewoon matig laten zoeken. Software update is blijkbaar niet beschikbaar. Er is geen update. Terug naar fabrieksinstellingen. Dat zullen we maar niet doen. En systeeminformatie. Modelnaam. Softwareversie. En de laatste opwaardering. 20 november. Signaalkwaliteit. Oeh, kijk nou. Dan zie je hoe goed het signaal van de kabel is. Energiebeheer. Oh, die gaat na 4 uur al uit en dat kun je instellen naar 1 tot en met 4 of nooit. Snel opstart. Nog mogelijk binnen 5 minuten. Nou, dus blijkbaar als je hem uitzet dat hij dan, hoe lang die nog door blijft gaan. Ik heb hem op power save modus volgens mij gezet of zo. Status, overig loader status. Dat zal iets technisch zijn. Hebben wij een missie om iedereen vooruit te helpen.
Nou, ondanks dat dit natuurlijk een geweldige tv is met een DVB-H digitaal ontvanger, heb ik hem toch even aangesloten om te demonstreren. Ik vind het beeld er super strak uitzien, dus ik ben eigenlijk wel heel erg tevreden met deze box.